Toen we het repertoire aan het samenstellen waren, toen zei Walter: Rosita, op voorwaarde, we gaan 1 lied moeten we brengen vanavond. Ik ken dat nummer wel. Ik denk dat ik het een paar keer heb gehoord, misschien een keer of 2. Heel weinig. Vandaag wordt mijn 3e keer en uw eerste keer waarschijnlijk. Voor alles is er een eerste keer, toch? Zo is het. Oké. En Walter zei van: Rosita, ik wil dit nummer heel graag doen. Het is een nummer van zijn vader, Eddie Muringen. En Walter heeft heel veel met zijn vader. Het trouwens, apas piet in hem voor, letterlijk. Dus hij is met hem opgegroeid al vanaf je 11 jaar was, no? Of 6. Hoe oud was je? Hoe oud was je toen je met je vader begon? Ja? Toen hij je meenam? 10, 11. Microfoon. 11 jaar. En op je 16e speelde je al trompet met je vader in een band. In die microfoon. Te bescheiden, hè? Ik drumde toen. Wat zeg je? Ik drumde toen. in Oh, de je band drumde van toen. Miriam. Oh, jij drumde toen. En wanneer speelde je trompet met je vader? Ja, juist in de jaren daarna. En dan met Oké. andere bands weer. Oh, oké. Met andere bands. Oké. Ja. Maar goed. We gaan luisteren naar een nummer geschreven door Eddie Muringen. En het heet Sranang Mikondre. Wie kondre? Sranang, daarom keek ik, want hij is streng. Sranang Wie kondre. En het wordt gezongen door de dochter Lucretia en kleindochter Geneva. Sranang kondre minosa libiu ambribide na alase sranama uyep makandra fubo srana awis fatrobide umbus konawa wi kondre srana uati satan fuyu awa con condreman makan rambek wita holstrana
Me kungo rokono hukis wampu Sranang. Me kungo rokono hukis wampu Dankjewel. Snapt u nu waarom Walter dit nummer er graag bij wilde? De inhoud is Dankjewel. Grosjean. Ja.